Zo, we gaan er nu aan rennen. De camera was nog niet eens aan, hoor. Goedemorgen, welkom weer bij een nieuwe vlog. Wij zijn lekker de katjes aan het uitlaten. We hebben lekker hier op de camping gewandeld. Roedel is, Roedel is een beetje uitgeblust. Die gaat even lekker uitrusten terwijl wij hem teruglopen. Echt een diva. Oreo loopt heel goed mee met ons. Het is net alsof ze hondjes zijn. Ze zijn zo gewend aan het leven nu.
got a hold on me. She knows how to drive a truck, but she lets me pick her up when we're going dancing. My heart stops beating when my headlight's shining on her. She's my country girl. I couldn't tell you what she's doing with me. She's so damn out of my league. She's a little bit crazy on the weekends, dancing in her red dress, and I love the way she looks in my eyes. And I'm feeling like of her. She can drive me so wild just with that sweet smile, and there's nobody else for me. My heart starts racing every time I'm looking at her. She's my country girl. I couldn't tell you what she's doing to me. She's so damn out of my league. She's a little bit crazy on the weekends. Ja, Noedel, wat vind je ervan? Nog meer in een huis zitten. Na een jaar in een camper wonen, zijn we nu eindelijk eventjes in een normaal huis. We zijn aan het oppassen op de kat van Luc's ouders. Dat was eerst onze kat, die zal ik zo even laten zien. En de katjes vinden het heel leuk. Kijk, we hebben echt een soort van studiootje, dit is op zolder. Kleine... Hey, Ollie, niet aan bed. Gewoon een lekker kamertje voor ons. Kat vindt het heerlijk. Hé? He? Vindt het helemaal lekker, Noedel? Ik zal nu eventjes Mello laten zien. Dat is onze kat geweest vroeger. En Mello kon niet zo goed samen met de andere katten. Dat was al vanaf dat ze een half jaar was, gingen ze steeds vaker vechten en zo. En hier is Luc. Luc gaat eventjes zich klaarmaken. We gaan zo naar een verjaardag. Het is fijn dat we nu eventjes naar allemaal familie kunnen. Nu we lekker in Katwijk zijn. Dicht bij de familie. Maar wat ik zei, Mello, onze kat, die kon niet zo goed samen met onze katten. Dus ze is verhuisd naar de ouders van Luc. En die zorgen heel goed voor haar.
Hey Mello, kijk. Dat is ook een zusje van Noodle en Oreo. Dus je kan wel zien, ze lijkt een beetje op Noodle ook. Beetje half rekdol. Hey. Ja. En ze is nu helemaal happy. Mello, kom je ook op de vlog? Nou, en onze katten hebben nu dus de bovenverdiepingen. En Mello, de benedenverdieping. Hé, hey, Noodle. Maar ze zijn helemaal blij. Ze hebben veel meer ruimte dan in de camper, hè? Dus ze hebben ook niet echt de neiging om naar buiten te willen of zo. Dus ze zijn zo makkelijk. Ze zijn ook gelijk gewend. Noodle. Maar nu moeten we aandacht verdelen, hè? Onze buurt bij Mello zit nog maar bij onze katjes. Ja. Ik heb niet allemaal tegelijk, hè? Allemaal schotse hooglanders hier. Wat een mooie beesten zeg. Hé hey schat, je kan ook zo lopen, hè? Je kan zo lopen, dan kan je naar de hooglanders toe, maar je mag zeker niet te dichtbij komen. Nou, je mag altijd zo, maar... Ja, maar je kan nu zo. Oh. Oh nee, daar steekt ook water. Het is hier wel een beetje moerassig. Ja, ze willen dus blijkbaar niet meer dat je daar gaat lopen. Nou, ze willen een beetje met rust gelaten worden. Trains are in green, the ocean is grey. Sky is a vague blue, come away. My room is a mess, it could use a hand. My favorite TV shows to capture in. I know I must get it right. Must get back in the fight. This can't be a surprise.